Laatste Mal red ik van waar Jezus den lijf kreeg vaten deed. Ganz bedankt dood. Hij allemaal had. En ik had er veel meer van geredet dat God is lijf. De Bijbel zegt God is lijf. Also Jezus weet God. En hij is lijf. Als hij dat dan is bij hem eind gevat had, dat hij daar weer, dat hij wist. En hij zei, dat is in alle geval gebracht. En dan hangt hij den kop eraf en starf. Dan, die moment, valt de duivel zo, dat nu had hij gewonnen. De duivel is haas. En nu valt hij zo, hij had gewonnen. En wenn hij had lijf doodgemaakt. En de Bijbel zegt ganz klar, dat er is geen Furcht in lijf. Lijf kan niet Furcht. Aber wenn wir die Zwischenzeit sein, die 3 Deel, wat de duivel met zijn tafelstroop dansten en vreden zich, dat zij hadden God doodgemaakt. Nu hadden zij wat zij al zo lang hadden willen. Nu hadden zij endlich God doodgemaakt. Die 3 Deel, de Juden, die gruwden zich schrecklich sehr. Dat zegt, dat dat dan alle donker wordt, waar die terug in de stad en randen en schreeuwen, die gruwden zich. Dat werd remblos verg op de wereld, dat werd geen lijf, die vergingen. Wat zo lang met Jezus top gewandeld hadden, die randen en verstukken zich en gruwden zich. Dat wird bloß keine lijf meer, also jeder einer leeft en verg. Die 3 Deel vingen we in nichts das, wat als rein bloß verg. De mensen leefden alle en verg. En dat is mir interessant, weil als lijf doodgemaakt wordt, God doodgemaakt wordt, hoeveel verg er wird. En die wil met zijn tafelstoop, ik kan me voorstellen, waar die had een party gehad, waar die gedanst en zich gefreut en nu hadden zij eindelijk God doodgemaakt. Dat die 3 Deel weer in de schaftig. Dan maar eenmaal hier de duivel, tuk tuk, tuk tuk, tuk tuk, vraagt hij zich aan, wat is dat? Wat passiert nu? En dat werd Jezus zijn hart vangt waar aan te gaan. De dood kan niet lijf vasthouden. Zo sterk is de lijf Gottes. Want de duivel ook had God doodgemaakt, lijf doodgemaakt. De haas, die had de lijf doodgemaakt. En die hebben weer een vrede. Maar eenmaal wordt hij vindt aan dat zij kunnen lijf nog doodmaken. Die jinkt niet dood te houden. De lijf jet niet vast te brengen, met hem dood niet meer. De dood, die kan de lijf niet vasthouden. Zo groot is de lijf God. Dan dat weer de bijzeste schrik wat hij vindt, jij moet het gehad hebben. Hij dacht, hij had nu gewonnen. Hij had de sleutels voor de dood. En wat Jezus daar kwam en lijf de dood kan niet lijf vasthouden. Daarmee nam Jezus den duivel de sleutels weg van dem dood en van dat graf. En nu heeft hij die ons teruggegeven. Maar dat we kennen, met die lijfschap en die lijf wordt niet jet van dood vast te houden. Dat weer de grootste schrik wat hij vindt, wat de duivel met zijn tafelstoop, jij moet gehad hebben. Dat zij dachten, zij hadden gewonnen. En dan maar eenmaal hier in deze, Jezus zijn hartloos gaan. En daar had zij verspeeld. Vandaan wieder had hij geen kracht hier bij ihr. De duivel met zijn tafels heeft rein bloos bij die mensen kracht, wat aan de kracht geven. Maar die wat met die lijf schaffen dan, wat de dood overwinnen heeft. Voor die mensen heeft de duivel geen kracht. Hij kan ons dingen im Kopf sein, maar dat is onze wohl, als wir hem willen aufhören. Hij kan ons nicht mehr doen. Hij kan nicht ons aandoen. Wat we niet laten, wenn lijf heeft die sleutels van dem Feind wahrgenommen en ons teruggegeven. Dat is de grote lijf Gottes, wat we schaffen, Jan.